In dit filmpje laten we je zien hoe je een boek zoekt en aanvraagt via de WorldCat bibliotheekcatalogus. Daarna laten we je zien hoe je een tijdschrift zoekt en aanvraagt. Je start op de website www.tresor.nl. Ga naar het blokje Zoeken in de collecties en klik hierop. In het vervolgscherm scroll je iets naar beneden en je klikt op de afbeelding naast Bibliotheek. Vervolgens krijg je het zoekscherm van de nieuwe bibliotheekcatalogus te zien. Stel je zoekt het boek Friezen gezocht van P. Nieuwland en je wilt weten of je dit kunt lenen. Maar hoe vraag je dit nu aan? Vul in de grote zoekbalk de titel Friezen gezocht in en druk op zoek of enter. Je krijgt nu een lijst te zien met resultaten. De bovenste treffer is in dit geval de juiste. Dit is het boek van P. Nieuwland. Klik op deze titel. Op het volgende scherm zie je welke exemplaren beschikbaar zijn. Klik nu op de knop Reserveren. Er opent een nieuw scherm. Dit is het scherm om je aan te melden. Log in met je e-mailadres. Dit moet een e-mailadres zijn dat bekend is bij Tresor. Het wachtwoord is het nummer van je Tresorpas of je openbare bibliotheekpas. Wanneer je alles hebt ingevuld en inlogt, opent er een nieuw reserveerscherm. In dit nieuwe scherm kun je meteen op de knop Verzenden klikken. De aanvraag is dan ingediend. Het is ook mogelijk om een reserveringsplanning in te stellen. Dit is handig als je het boek niet meteen nodig hebt, maar alvast wilt aanvragen. Je kunt in dit scherm de datum instellen wanneer je het boek wilt bestellen. Hier gaan we ervan uit dat je het boek meteen wilt aanvragen. Klik daarom op de knop Verzenden. In het vervolgscherm kun je nu op Sluiten klikken. Het boek is aangevraagd en kan na een half uur opgehaald worden bij de balie. Natuurlijk tijdens openingstijden. Let op, als je 's avonds en op zaterdag boeken wilt afhalen, dan moeten deze voor 4:15 aangevraagd zijn. Nu laten we je zien hoe je een tijdschrift aanvraagt in de nieuwe catalogus. Stel je zoekt een bepaalde jaargang van het tijdschrift De Boekenwereld. Vul in de zoekbalk Boekenwereld in en klik op Zoek. Je krijgt nu verschillende resultaten. Aan de linkerkant van het scherm kun je selecteren op Zoeken naar tijdschriften. Bij het vak Indeling klik je op Tijdschrift, Magazine. Je krijgt nu een overzicht van de gezochte tijdschriften. De bovenste treffer is het tijdschrift De Boekenwereld. Klik op deze titel. Een nieuw scherm opent. In deze lijst kun je zien wat er beschikbaar is van dit tijdschrift. Klik op de knop Reserveren. In het vervolgscherm kies je voor de mogelijkheid Ik wil een reservering plaatsen voor een specifiek exemplaar of deel. Klik op het pijltje van het uitklapscherm en selecteer het gewenste deel of jaar. Klik daarna op Verzenden. Staat het gewenste jaar of deel niet in deze lijst? Scroll dan in dit uitklapscherm helemaal naar beneden. Daar staat het woordje Overig. Wanneer je Overig selecteert, krijg je de mogelijkheid om een deel of jaar in te vullen in het veld Opmerking invoeren. Vul hier het jaar in en klik op Verzenden. Het vervolgscherm is de reserveringsbevestiging. De computer meldt dat je als volgende aan de beurt bent in de reserveringswachtrij. Dit betekent dat je aanvraag is ingediend en wordt verwerkt. In het vak onder je naam vind je de mogelijkheid om je account te bekijken en te gebruiken. Je kunt hier zien of het aangevraagde item voor je klaar ligt. De status geeft dan klaar voor ophalen vanuit de balie Tresor aan. Je kunt hier ook boeken verlengen en gemaakte reserveringen verwijderen. Als je klaar bent met het bestellen van boeken en tijdschriften, kun je uitloggen door op je naam en vervolgens op Afmelden te klikken. Bij afmelden zegt de computer om je browser te sluiten. Dan ben je veilig uitgelogd. Sluit je de browser niet, dan blijf je aangemeld.